Het is bijzonder omdat het zo lang is, dat is één. Maar het is ook bijzonder omdat ik net iemand bij me hier. Dus ik koel gewoon de vrijheid om met iedereen te praten die ik zien kan, om verhalen op te pikken, om bij de mensen te wezen, bij de dokter te wezen, bij de Toske dokter. Dus ik heb met de gevangenen praten, ik hang op de reling, ik rond tussen de jongens en ik pikte de verhalen op. De belangrijkste voorwaarde is wel dat iedereen moest anoniem blijven. Dus de gedetineerden die komen in het boek voor, met hun voornaam, en die zijn gefotografeerd maar van achteren, zodat ze net herkenbaar binnen. Ik word beschreven als een samenleving, als een dorp op zich. Maar eigenlijk een eigenaardig dorp, want hier ben je alleen nog maar man. Boven dat ben het man die net vrijwillig zitten. Het ben man die wat dieren hebben, in hun eigen strafbaar en die moeten dus gestraft worden. Hij is toch wel eens benauwd geweest? Pieper kreeg ik mij, die moet iedereen hier hebben, mijn rode knop. Dus als er wat gebeurt, kun je op de rode knop drukken. De gedetineerden zijn onberekenbaar soms. En ze hebben geen belang om mij iets aan te doen. Maar ja, soms weet je net hoe het mensen reageren op die. En daar ben ik wel altijd alert op. Het boek gaat over het leven in de gevangenis. Wat is er in die denken verloren over het leven in de gevangenis na het schrijven van dit boek? Het gevaar leidt op de loer dat we deze mensen die hier zitten als één groep benaderen worden. Er zijn criminelen en er zijn beroepscriminelen. Die zoeken gevangenis op bedrijfsrisico. Maar er zijn ook mensen die komen hier voor het eerst, first offender, domme fout maken, dronken, stom. Vol te veroordelen, maar die komen hier echt net weer. Die ervaren de gevangenis als een hel, dat zeggen ze echt. Nooit weer. Dus het binnen elke individu met een eigen verhaal en die hun gevangenisstraf op een eigen manier ervaren.